Diego van Oorschot, wat ben ik blij dat ik jou gezond en wel voor de camera heb staan. Want er is heel veel gebeurd de laatste tijd. Ja, zeker. Ik ben erg blij dat ik weer op het veld kan staan. En ik ben blij dat ik goed ben teruggekomen van mijn blessure. Dus ja, top dit. Het was een oefenwedstrijd tegen Schalke 04, waarin het volledig misging. Wat voelde je op dat moment? Ja, ik wist meteen dat iets niet goed was. Maar ik dacht van ja, opstaan en doorgaan. Alleen toen wou ik opstaan en toen keek ik naar mijn enkel. En die lag een beetje naast. Toen raakte ik in paniek. Toen dacht ik van ja, dat gaat lang duren. Ja. Maar lang is niet zo lang geweest als dat je toen dacht. Nee, ze hebben 6 tot 9 maanden gezegd. En ik sta met 4 maanden weer op het veld om een wedstrijd te spelen. Dus ja, hard werken. Afgelopen zaterdag was je zelfs al bij een oefenwedstrijd van Heracles Almelo. Was je zeker al een van de doelpuntenmakers? Ja, klopt. Ik mocht 25 minuten spelen en daarin was ik belangrijk voor de 2-1. En de 25 minuten, is dat het maximum op dit moment? Nee, nu niet meer, maar toen wel. Ik heb nu weer 2 dagen hard getraind, dus ik denk dat het nu weer wat langer in de tank zit. Dus dat betekent dat jij binnenkort wellicht weer in de selectie wordt opgenomen voor een wedstrijd? Ja, wellicht zou dat kunnen. Ik zou moeten bewijzen aan de trainers en ik zou snel fit moeten worden voor dat. Vind jij dat je je genoeg bewezen hebt voor de blessure? Ja, moeilijk te zeggen. De oefenwedstrijden gingen goed en ja, trainingen gingen goed. Maar het is natuurlijk andere omstandigheden. Spelen onder een andere trainer, andere formatie. Dus ik zou gewoon opnieuw moeten beginnen zoals de rest van de jongens dat ook moesten. Het trainingskamp in Spanje, hoe is je dat bevallen? Ja, leuk, maar toch ook wel moeilijk, omdat ik mocht nog niet op het veld staan toen. Dus ja, het was moeilijk om te zien dat de jongens elke dag aan het trainen waren. Maar ik heb wel genoten daar, zeker. Je hebt daar genoten, maar dat betekent ook dat je zo snel mogelijk eigenlijk weer in het eerste elftal van de Heracles Almelo wilt. Dat wil ik zeker, zeker. Dat is wel mijn doel. Daar ga ik alles voor doen. Heb jij nog bepaalde therapieën op dit moment? Of zeg je van, ik laat het gewoon nu eventjes op de training aankomen? Nee, ik doe elke dag mijn best en ik laat het gewoon de training afkomen. Heb jij een goed contact met Erwin van der Looy? Zeker, ik kan goed met de trainers opschieten en als er wat is dan komen ze naar me toe of andersom ook. Dus het is goed contact. Dus wat dat betreft is er geen enkele strubbeling meer om jou toch nog weer opnieuw beschikbaar te krijgen voor het eerste elftal? Nee, zeker niet. Ik zou mezelf gewoon moeten bewijzen zoals de rest van de jongens het doen. Dus het ligt gewoon volledig bij mij. Ik wens je heel veel succes bij. Dank u wel, meneer.